Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De 9e editie van het Curaçao North Sea Jazz Festival is gisteren weer begonnen. Het begon om 7:30 met een optreden van Juan Luis Guerra. Niet alle mensen die aanwezig wilden zijn, konden dat zijn vanwege problemen met de pendelbussen. Niettemin was het gedurende de avond erg druk. Meer dan 10.000 mensen waren aanwezig bij deze eerste avond van het Curaçao North Sea Jazz Festival. En veel hotels hebben laten weten dat ze ook bijna compleet vol zitten met toeristen van buiten Curaçao die hier speciaal komen voor het festival. De verkeersdrukte bij het Curaçao North Sea Jazz Festival was een domper voor veel bezoekers. De organisatie heeft vanochtend laten weten dat er gisteravond een zodanige verkeersdrukte was ontstaan dat de shuttlebussen tussen de parkeerplaatsen en het festivalterrein vast kwamen te zitten. Er waren vooral problemen tussen het WTC en Zambiel. De organisatie betreurt dat ten zeerste en heeft aangekondigd dat het vervoer de komende dagen zeker zo ordentelijk zal verlopen als bij voorgaande edities. Een opmerkelijke situatie gisteren bij de regiezitting van de zogenaamde Campo Alegre moord. Die moord vond plaats op 24 juni 2016. Daarvoor is in eerste instantie tegen 2 verdachten levenslang geëist. Enkele andere verdachten werden op vrije voeten gesteld. Maar nu er een regiezitting is voor het hoge beroep, wordt één van de verdachten weer verzocht zich te melden. Dat is echter niet gebeurd gisteren en vandaar kon de regiezitting niet doorgaan. Nu wordt geprobeerd om alsnog meneer Reino Bomba Seintje te lokaliseren, zodat hij in oktober tijdens de regiezitting wel aanwezig kan zijn. Hotel Otrobanda is gisteren tijdens een veiling voor 12 miljoen gulden gekocht door een groep lokale en internationale investeerders. Jasmin Pinedo, onder andere eigenaar van Radio en TV Direct, was namens de groep de enige bieder. Ze wil niet zeggen wie de andere investeerders zijn. Er waren in totaal 4 veilingen nodig om Hotel Otrobanda te verkopen. Het hotel heeft 45 kamers en ligt op het Brionplein. Vanaf dinsdag 3 september daalt het gereguleerde tarief van benzine en stijgt het tarief voor diesel op Curaçao. Benzine wordt 1 cent goedkoper, diesel wordt 6 cent duurder. Dit meldt het Bureau Telecommunicatie en Post. Verder wordt ook bekendgemaakt dat water en elektriciteit vanaf zondag 1 september duurder worden op Curaçao. Een flinke tegenvaller voor Ricardo Cruz van de partij RED op Aruba. Hij zit in de coalitie met de MEP. En hij ging ervan uit dat volgens het coalitieakkoord ook de MEP voor de verbouwing van medicinale marihuana zou stemmen. Maar gisteren gebeurde dat dus niet. En volgens Cruz is dat tegen de afspraken binnen de coalitie. Voor hem is het belangrijk, medicinale marihuana, omdat hij er ook een manier in zit om meer werkgelegenheid te creëren op Aruba. Een team deskundigen uit landen van de Europese Unie gaat Bolivia helpen bij het bestrijden van de branden in het Amazonegebied. Het Zuid-Amerikaanse land heeft de hulp ingeroepen van het burgerbeschermingsprogramma van de Europese Unie. Het team wordt ingezet om de verspreiding van branden in de oostelijke regio tegen te gaan. De experts zullen binnen enkele dagen arriveren, aldus de Europese Commissie. Mogelijk volgt later meer assistentie. De Europese Unie zegt solidair te zijn met Bolivia en alle anderen in de regio die zijn getroffen door deze verwoestende branden. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.